Vanochtend trekt de meest dikke bewolking ons land uit, maar boven de Britse eilanden komt dikkere bewolking alweer dichterbij. Daar krijgen we het later vannacht, maar vooral morgen mee te maken. Vandaag dus zon, maar ook veel wolkenvelden en in de ochtend kan lokaal ook nog wat nevel voorkomen. De temperatuur ligt vanochtend rond de graad of 6 en die loopt vanmiddag gestaag op naar zo'n 8 graden op de meeste plaatsen. De wind neemt geleidelijk in kracht toe, is meestal matig boven land vanmiddag, aan zee vrij krachtig tot krachtig. Vanavond en vannacht wordt het bewolkt. Op steeds meer plaatsen valt er dan vanuit het westen regen. Tot in de oosten, langs de oostgrens blijft het waarschijnlijk tot middernacht zo goed als overal droog. De wind neemt behoorlijk in kracht toe. Met name langs de kust is het vannacht onstuimig. Morgen blijft het op de meeste plaatsen bewolkt en nat. Zeker in de zuidoostelijke helft. In het noordwesten is het later op de dag af en toe droog. Misschien ook met wat ruimte voor de zon. Het is zeer zacht, met 9 tot 11 graden. Woensdag zijn de rollen een beetje omgedraaid. Dan is het vooral in de westelijke helft nat en is het in de ochtend en begin van de middag in het oosten nog droog. Nog altijd hoge temperaturen, ook in de dagen daarna. Donderdag verloopt wel zo goed als droog. Vrijdag is het opnieuw op de meeste plaatsen weer nat. Mijn naam is Wilfred Jansen en ik wens u een fijne maandag.